Voor Limburg helpt, geef een jas voor warm en hart zijn we vandaag in Geleen bij ontmoetingswinkel De Koempel. Van het Leger des Heils en binnen is Geertje en daarmee ga ik praten om te kijken wat voor mooie dingen ze hier allemaal doen. Hallo. Hallo, Marjolein. dag Geertje, welkom. Kun je mij vertellen wat er hier nu allemaal gebeurt? Ja, nou ja, het is een ontmoetingswinkel. Hè? En het belangrijk is dat mensen elkaar hier vinden. En misschien direct iets heel leuks. Dat mensen uit Lindenheuvel, dat is echt een vaste gemeenschap. Iedereen kent iedereen, weet alles van iedereen. En mensen zijn hier samen op school gegaan. Maar soms door trouwen uitgewaaid over de hele wereld heen. En we hebben afgelopen jaar een paar keer gehad dat mensen hier kwamen koffie drinken. En in één keer mensen ontmoeten van een lagere school. En echt nieuwe vriendschappen ontstonden, hernieuwde vriendschappen ontstaan. Je hebt me nooit geleerd. We hebben mensen die komen hier iedere dag. We zijn 6 dagen in de week open, van 11 tot 3. Ja, iedere middag serveren wij lunch. En kunnen de mensen komen eten. We maken meestal wat warms erbij. En we zien een echte groei, een aanloop van, zeker nu het wat kouder wordt. Dat mensen hierheen komen om een warme plek. Vanmorgen stonden om 10 uur al 2 mannen aan de deur die dus buiten slapen, die niks hebben. En die mogen dan hier kleren uitzoeken. En dat andere mensen komen hier voor een kleine prijs kunnen ze kleren kopen. Maar mensen die niks hebben mogen hier gewoon gratis komen shoppen. Hoi Monique, fijn dat we even met jou mogen praten. Jij bent hier al een tijdje te gast bij de ontmoetingswinkel van het Leger des Heils. Mag ik vragen waarom je hier komt? Nou, ik heb een uitkering. Mijn man heeft geen uitkering en we komen nooit rond. En hier krijgen we gratis kleding soms. En dat helpt ons ontzettend. Hoe zijn jullie in deze situatie terechtgekomen? Mijn man komt uit Engeland. Hij is nou gewond aan zijn schouder, hij kan niet werken. Dus ja, hij heeft nog nooit gewerkt hier in Nederland, dus heeft hij geen recht op uitkering of iets. Dus met mijn uitkering leven we dus samen en ja, daar komen we niet meer rond. Hieruit, dit was de eerste in Limburg ontmoetingswinkel. Inmiddels zijn er een aantal in Heerlen, in Maastricht, in Kerkrade van deze ontmoetingswinkels ontstaan. En we merken dat er gewoon een heel grote behoefte is daaraan. Als we hier zouden zijn geweest, dan waren we van wal in de sloot gevallen, zeer zeker. En hoe belangrijk is ook het sociale gedeelte hier? Sociaal ook, heel erg belangrijk. Dat je met mensen kan praten hier. En ook, ik kom net uit het ziekenhuis. Ik heb 4 gebroken ribben en een klaplong gehad. En ja, de Leger des Heils coördinator is bij mij ook op bezoek gekomen. En dat doet heel goed. Weet je, dat doet heel goed dat ze ook echt mee met je leven. En ook toen ik jarig was, kreeg ik een cadeau en zo. Hoe is de aanloop? Want we zijn natuurlijk heel benieuwd hoeveel er in. Ongelooflijk. Ja. We hebben al honderden jassen gekregen. Het staat boven staat het ook op proppenvol. We doen het sorteren een beetje op maat zover het gaat. En dat wordt dan door de gemeente straks opgehaald, omdat het een actie van de gemeente is. Ja. En maar we hebben natuurlijk ook mensen die hier komen die gewoon niets hebben en die geven we hier ook een jas. Dus ook nu met de jassenactie krijgen we een jas voor de winter, dus dat is geweldig. En als jullie die jassen niet hadden gekregen, die 2 jassen? Ja, dan hadden we koude winter gehad. Van de week was een mevrouw die kwam met 2 zakken met winterjassen aan en nog spiksplinternieuwe. Ja. Dat echt, ze worden hier ongelooflijk hartverwarmend. Dan zie je dat aan de ene kant dat de wereld koud wordt, aan de andere kant zie je hier wel dat de mens toch aan de andere mens denkt. Ja.